goedemiddag volgers. Zoals beloofd, bidebaka. Toris Paina Kondreba. Ja, Marimara. We Marimara Jaina Kondre toe. Nogmaals, goedemiddag. Ik moet iedereen de groeten doen. Sranan. I see some people from Philippines also. They are following me too. I will tell them hi from Philippines. I see my dear friend from Indonesia. Also hi. Sranan, Spanje, België, overal de wereld. Sranan, Lobbywan. Ook in Suriname, Sranan. Ik wil iedereen bedanken. De allemaal zei volg me nu. Ik moet even nog, laat me even checken wie ik moet. Ja. U begrijpt dat ik ben gaan groeien. Dus ik kom voorzichtig naar mijn uitspraken. Ja. En ik word ook gevraagd om te vertalen. Maar en het lukt altijd naar mijn buitenlandse volgers. Zie ik ook een aantal. Maar ik probeer zoveel mogelijk mijn best te doen. Sranan, Milobi Sranan. Sanep sa. Jammer dat ik niet elke dag kan komen, want ik doe dingen gedocumenteerd. If mijn documentatie, mijn taki, want mijn onderzoek. Mijn pa lopa kira na ping of mi sa dat pa fel toe. Want mi abwa no de ping of me gro. Want de pingos zijn ontevreden in de VAP groep. Zijn zeer ontevreden en ik begrijp het. Juist de mensen die bij VAP hebben gewerkt en huis, de mag wel oso na oso, go takanga des matak van de borrede Suriname. En dan is she, taki, aaneerlijk altijd, sa des ma beloof des matapafel. Maar mi hoop dat ik op boom, maar sa mi vind zo erg. Dat intussen de mij pleilijk door redden Suriname. De mij pleilijk de chimpoti man. De mij pleilijk door Saka prijs. Dat je trouwens een gudu. De man dat op de jacht. Trouwens dena bepaalde pressie. De mij chillen. De mij chillen zwaar. Mij chillen lang een double black. En constant mensen. De man zei op breaking news. Constant op breaking news. Laat me daarmee beginnen. En if je look alla mate te opo, kom je tak en trafa. Alla mate te opo. Je bega groma nanga nature tak ino yere wat trasan van regering disi. Dat we 5 jaar bouters hebben gehad. Want tramai tak 10 jaar. Maar dezelfde abab toen ze met de regering bouters waren. Daarover praat men niet. Men praat alleen over negatief over regering Bouterse. Dat ze Bouterse fouten heeft gemaakt. En dat kunnen leren uit de fout voor regering Bouterse 5 jaar. Want om de eerlijk, en daarom traman hulp me. Want de regering was ook, regering Bouterse was ook met Abob als Amarali, als vicepresident. Dan zegt men niets daarover. Men wil niet praten over wat men gedaan heeft al die 5 jaren. Lekti me Shibaka. Lekti me Shibaka. Oh my God. Dat iemand, oh my God. Temishi breaking news. Oh my God. Oh my God. South Sabaka.
de politieke wetenschappers. De politieke wetenschappers. De man lay na Sranara. De man lay sofura Sranan. Tak de man kon zodanig. Tak de man kon dong. Maar actie regering, kom actie president Chan Santoki. Kan ik met een afkikcentrum voor de mensen die corruptie. Maar volgens mij moet er een afkikcentrum komen. Toch? De mensen denken corrupt, president, regering, want de man lijn naar Urutu. En misschien dat de man lijn morgen op het haar regering be. Want je want to gado also. Koninkrijk der Hey! Breaking news. Leo Brunswijk, president, commissaris, Amanako. En dan heet de Sepsa. President, je draait kondre Sepsa. En dan VP tak het is niet waar. Dus wan libisma. Want koninkrijk, want zo koninkrijk hij de no de. Koninkrijk Brunswijk, koninkrijk Santoki. Dat je want tra koninkrijk van almachtige. Masa denk mina wan Santoki test. Trouwen na Brunswijk test. No one man. Ne horen bezig na armoede. No one man. Ne horen bezig van ondernemers en brokogwe. No one man, no horen bezig. Tak jere no, if des ma onyang. Maar president taki 200 miljoen is weer als pakketten corruptie. Want is dan na corruptie gevoelig. 200 miljoen allokeer. Ja. Es moyang koluku. Want transparantie no de. Open van bestuur no de. No man is op sa. Ja toch? Leg na NVB. Dan, jongen, a directrice. A trangamora rechter. A je dan brengen we naar de rechter. En dan meer money. Na laat die money. Look wat zou doen. En dan krijg je zoon van Bajlala. Kan je nou fake? Daar hebben we het aquí. Op dat papier als makkies contract. Smak 68 krutu. Smakkies 20 contract. Want meer het een zekere zoon van Bajlala. Laat me wat trouwen voor Jacob. Voor komen wijnen. Kies om een contract. En we weten toch wie Jacob is. Van Abo. We weten het toch. Corruptie op corruptie. Dat we toch wel een contract. Dat we wat ik met de rechter. Dat direct de losse paide. Want dat contract of me. Dat we toch wel red Suriname. Dat we maar bijna 50 functie. Ik wallig. Dus, mi want kara ding na yo. Dus wan Leo Brunswijk is zo geweldig. Dat mi jere tak want de mijn nakbedrijf puro na ABS. Want trouwens mek NV binnen one day registreert de man tek rokok ba. ABS oteopot alle de contract guadoros in kolukus maar de contract. Want ik heb niets op mijn naam, maar je hebt niet wat even of meer. Ik heb niets op mijn naam, ik heb geen gronden aangevraagd, maar mijn potwang is dat wat fictief man. Is dat toch? Je hebt nog een kiwan saara, dat je door de directeur, is dat toch? Dat aksa udu concessie, is dat aksa aboutu concessie, bij nou sparen met lukufi. En if je weer mee ede, je gooi wan baril. If je weer mee ede, maar potje wan baril. Ja, zo praat men nu. Ja toch? Want dat is toch een mafia kontra wedrijd. Maar sa de vergeti, isabi, bouta ting, tak ting, na te bouta be dabo hen. De ma we pot tu satelit tok, eluku bouta, hedi, bouta. Hedi Amerika eluku na nga satelit. Nederland met satelit. Wat doet Bouterse, wat praat Bouterse?
boter sa gwa toilet, no, amata ka nga dilap sadyo, damata ka nga bura, hindi satellite fa nga ma'am. So, una sabta ko naman de sofara. No, ano to satellite de po tap Sranan? De po 60 satellite. 60! Zo erg is het nu. Dus mi want aan volgers, mi want aan Sranan. Zo erg ade. A corruptie e godoro. A corruptie no trouwens een soort fabriek van corruptelingen. Waar fabriek de man met een corruptie no nodig. President, you can control. President, you zwak. Of je na papa idringi. Maar nu na 60 satellieten en look you. For me, if je teken een papiera, as a graba papiera. Inisitak alasan da dorose. Unisitak alasan fu da dorose. Alasan na breaking news. Breaking news. Satelliet vangak ba? This up 3 satellite. This up 3 satellite. Maafola kay Pina. De ondernemers. Mus pai bangi. Abangi no sap ganado. Renta mus pai. Pai ma mus pai. Maar o minister voor TCT die praat niet. Wat enak gado. Ano sap communiceer. Ano sap taki. Maar ondernemers e brokok we. Adala na 23, 50. Volgens una sabi. Una shifa de prijzen oppo. Maar trouwens voor die 16 nga voor nga 5 salaris. President Santoki Papa leide. Wama wa salaris. Ote awete kong. Fasta komesi diana asis gadin. Me aksiyu. Ote yo dina wet in. Takwamang. O me chief universiteit de. Denobong. Abab na kader. Maar isa ome smaf abo dena universiteit. Isa ome smaf VAP dena universiteit. Isa ome smaf NPS dena universiteit. Isa ome smaf Sranan. Sa de tussen uno da universiteit. Wel mi o gides ma dat wel wan break. If a natuur gima krakti. If udo so faralek Sranan. Da mi opo des ma dat ya. Klop. Want uno no sap go om nanga usma. Want jullie kunnen alles. Jullie zijn civiel, andere is socioloog, andere is doodloog, kiriloog. Want we kira vallen. Una sabt dat hoe kira vallen? Nee, via TV wees je. Dat een vrouw no abe yang. Maar piste be go huis aan huis. Dat be sab des magisteng. President. Wat raakt nam tapu? Want wanneer de waarheid spreekt, de unawa nito, want net zo toch, op ideeën na, beschuldigd voor AB Joe, om een salaris aan verdienen, maar zou we dus refi. Hoe kan je na spiegel eten? Hoe werd tak van de regering? Tak hoeveel mensen, hoeveel verdienen? No te kak kruis. Als aan zijn regering doen, we doen morgen erg. Bouter sabi kiswa silver award. Uno kiswa go to, luko lang ba? Nauwelijks o me mung. Daw kiswa go to award for me. Fu alasan, upsa alasan sa bouta do info fefiari. Unas nesnel u kiswa go to award. Da unom lul over bouter zo. Lullen je niet meer. Jullie zijn allemaal hetzelfde. Allemaal, we horen volk voor de gek. We horen Sranan voor de gek. We horen Egimsma. Sa stem doen voor de gek. Want dat is zo top wa en yang. Zo top. Regeren op een afkikcentrum er. Op een afkikcentrum. Toen je 30, bijna 33.000 kilo. Sabi sa uyere ta papira. Maar mijn informatie
voor de buitenlandse hyena. Kom kan de hyena. Na 56.000 kilo. Ik ben Sranan. 56 tot 60.000 kilo. Ze ik ben uit Sranan. Sa uno sabi regeren. Go onderzoek. Want we pleiten op 1000 inlichtingendienst en die dingen werken niet. Ik dacht ze allemaal uit. Een buitenlandse inlichtingendienst staat morgen om ik go to Egwe, jong. Dan we gaan IMF voor Pina vallen. En dan uno bij Bari. Dan uno gaan aan de seksueel zitten bij een draaien video. Me ko weer draaien video. Oh, want uno de mij voor video era volgers. Wist er nou? De mij voor alle de, maar de receptek om me download potap om me harde schijf ba. Kapur ala video. Me zit alle de mij zoeken voor de video. Ha? YouTube de mij voor de sani. Sa de mij taki, sa de mij taki. Daarom met de leiders sap saya taki. Dus hier nou. Met doen zeggen, te doen speech. Uno tak voor een regering moro. Begin lukuyu. De sora volk. Tanga no, we horen wel chim chimang. Uno, mina chino money no ko ete. Ja, Peggy Bouters $65 miljoen. Bouters $100 miljoen in kas. Zo'n verhaal. Heden werd dat verhaal. Peggy Bouters heeft gestolen. Boerenveen heeft gestolen. Die heeft gestolen. Dat. En Aaron Alibugs heeft gestolen. En Wede Bos heeft whisky geld gestolen. En die andere heeft Viagra geld gestolen. Mino manchete. Uno man sora volk ete. Maar ja, en de vorige regering heeft rotzooi gemaakt. Zor afvallen, ta papira. Kom broken doen op chimoni. Manas don vertel moro. Uno denkt dat ik volk lauw. Ulauwa volk ba. We broken ondernemers ba. We broken de chi husselman ba. Isa ome manaman pai aflossen. Isa mijn restaurant e brokok ba. De ma pai man. Hoe kan de ma dat kom? Pe KKF de naga de bigi mo fo. Pe VSB de naga de bigi mo fo. Pe ala de organisatie asfa. Pe de yami chocolade mats. Huh? De yami chocolade mats. Pe ala de organisaties de. Samus oppakken de ondernemers. Bij de landbouworganisaties ze moest concurreren landbouwers op. Waar zijn ze? Bij de na vrede of vrede zo? Na rancune of vrede zo? Precies zo het dan. Daarom ik karu alamala. Bellen lekkers zijn jullie allemaal. Al die organisaties kan wasbouw of zo jongen. We kon je schrijven op. No wamane ko op je chimang. No wamane ko op je poti man. Isap ome wa rek eksi. Isap ome wa pakismenti. Mi wa shi. Met al jullie, alle soort organen en bouw. Dit en bouw. En alleen maar chocolade mars verhaal vertellen jullie. Jullie zijn bezig jullie eigen mensen zogenaamd te accommoderen om het Surinaams volk weer voor de gek te houden. Daarmee zijn jullie bezig. Mensen, wat ik kon arki wasani. Dat teu arka disi, dat mo aksu kan u herken destera. Arki. Sobusom, Masaragambo, Dignity, e frister Saranang, nanga a vini disi, we frister a her volk, a her people for Sernang, dat one taki, braroto leku uit fa ashatori, en minos domi wajam mis da brarot. Ja, Masaragambo, lek say taki, tide, wes dong, en wa frister a volk, maar ja, mi altijd het takanga diaspora trase, ook dat me fristeri, omdat a diaspora jep ook toe, want de familie ja, mi sab dat de takanga de familie tageren, gebruiken verstand.
O arki. Suma umustem. Arki peremaso, wat hij peremaso. De charakondre gambaka. En natuurlijk met versteden maar dat ook toe aan diaspora naar Tracy. Ja, en ook toe. Dus als er nou volk, sorry dat de ne lemboliseren. Nee. Ze lemboliseren niet, de no danga sani dus in feite oriserva, want dat alleen lemboliseren toch. Want de bigisman was aan het taki, if je mati kori flauw, maar if je kori serf je dede. Natuurlijk. En desman wana san dat. Nee. Je verstand. Ja, want we hebben nog moet tegen elegera masagrambo. Telugu a situatie bende. De sidaki even look a programma disi, maybe injay a programma disi sana sepsa. Unu we tak precies van de sande. If a partij pide e doe aan verkeer, ja. Dat you must man take a people dat geren no disnasani. You don't konanga yo ben nee, dat je no de eerlijk bezig. Nee, zeker niet, want dan inosap anga zijde bezig. Want je hoort afvallig naar sport toe. So, hoe je het toch? Ano bitaki? Pera man is there. Gambo nanga Gambo nanga Redeira Ronald Gambo nanga Deira. Sabe de bijna alle wiki, bijna om de ene dag de bij de Sranan Seipsa. Wel, awan de na een radiostation, wanneer tro RVC let voor ABS. De sema die si sabe taki, de be taki top, direct Suriname. Peden de nou voor leggen. Daarom, volgens Sranan, de politieke wetenschappers, de politieke leeghoofd, de soort man die si isi fare, terek is een job, daarom moet hij gewoon. De natuur die Sranan akrakti, do kan straf me to erf mi de so. Mi betaire dat de man sa drie versie, na een voor agenda en akko uit. A poku sam skrivi tijdens verkiezing akko uit. Allemaal, stuk voor stuk, is uitgekomen. Trawa kosmi, trawa ne takagami moro. Trawa lukumiso, mi teita uala mala. Uno lob a kondre disi. Uno lob a sweet mama disi pewe libi pewe yan pewe dringi. So a sweet kondre so abi. Dat tidena dei don pina. Tidena dei da uno man bai brede baka. Tidena dei wan pakis meti na 2030. Tidena dei sa president ak diaspora kapitaal moet geduld hebben. Da yu epsa na nga 5 auto, na nga 6 motro. Trawa ere na nga 3 auto, na nga 4. De barret Suriname. Dat is sema di stide. Pere de. Pa programma de. Pere bikimo voor de. Pere 68 TV de. We jere de. De man sabe pus volga. A regeren die kritisch toe. Maar ben lemboliseer. Smai lemboliseer no. Kan ook altijd meer volgers per de man de. En voor shide, u tijdens aan taki. Daarom moet je een video die zie. Met de kisa boskopu samen tegen de. Met de kisa boskopu. Dus eigenlijk, dat sommige video met download voor de man die zie. Taki. Yerero. Ay my God. Sanep Sarah. Dat je weer een andere DNA-lid als Chinees. Mino karamaning. Isabi, hij moet eigenlijk de Chinese gemeenschap vertegenwoordigen. Bij Red Suriname komt dat duidelijk. Maar Isabi, je hebt een contact. Maar regering, naar minister voor gezondheid. Kan de Yuka tegen man. Naar minister voor HI toe. Kan je nou fake berichten? Maar ik denk dat ik want to snee, maar het mi al leeg me.
Want in Alabama, kapot ze hebben geld aan hem gegeven. Want alamai patak, hoe Chinezen slecht zijn. Maar van Chinese DNA-kandidaat. En hem kon verbeteren mee if me lei. Tek money voor je neuskap na ala sosani. Dan miere taki. De Chinezen zijn ontevreden op hem. Maar je tek 200 euro. Die wan kata tak desmas po dak de gwa China. Tek 200 euro. Kan je na fake news. Mere, je weet tek money toe. Voor zet vergunning. Dus, mina sa van man ning, want mina ma onthouden man ning, want ik kan deze corrupte bende ook, aantal corrupte chaprahas van de VAP. Want de soort man die zie, een verpestpartij. Nou de soort man die zei, kof make money no more. Want een man munt het op de snee no. Ja toch? Dat mij tek money ding. Jum tapu, a mi a voice wa aantaleren. Jum tapu. Ja, baya. Ay, jongen. Mensen van SLM. SLM blijft een trieste organisatie hoor. Isabi, aragere chawang. Was super manager komt buitenland. En een super manager. Jongen, mijn lezer zijn bijna mee. Dus eigenlijk bijna een biggie. Wat keppenboot nu aan de kamer is. Meneer De Haan, directeur SLM. Je bent SLM komen redden. Ik weet niet wat voor impressie men heeft over u. Maar moet tegen was aan meneer De Haan. Dat hen otakan ayu. You denki. You actie regeren 2 miljoen. Voor redden SLM. Mino sabi. If na RVC. No sab. Sanemus do. Of ik wil alleen maar, dus hier nou, een vrouw voor woyo, een man voor woyo, ik want het over want to bansa de SLM management team. Want allemaal kan go actie regeren $2 miljoen. Zogenaamd, je redde SLM. Maar intussen je sens maar wat fut. En dat zijn die lage beesten streken van jullie. We zijn wat om aan wat fut. Maar dat betekent maar een consultant. Die $2.000 naar $3.000. Meneer De Haan. En als het niet waar is. Ik ga niet achter mijn kaart eten. En mijn pot papier eten. Ik daag me uit. Want uno daag me uit. Want me luka plan. Jere nou. A boy me voor 18 jaar. Hij draait SLM moro zei attackeren. Hoor? Dus ik weet niet van waar je zo geweldig vindt. Maar ik haal een van de mensen van SLM. Of ik maak een managed team van SLM. En ik had SLM gered. Want ieder bedrijf, ieder directeur, als ze geld hebben, toch? Dat is mijn draaien, een bedrijf vallen, kunnen ze een bedrijf zo draaien hoor. Iedereen. Iedereen, als je 5 miljoen, 3 miljoen, 2 miljoen hebt in een bedrijf, draai een bedrijf. Dat is geen uitdaging. Dus de man Charlie komt, en laat ze het vertalen. Want ik praat met mijn volgers. Toch? Want je hebt een aantal deskundigen daar, die geen moer ook weten, die alleen maar weten om, er wordt zoveel onderdelen besteld uit Miami, uit Amerika, uit Duitsland. Ze konden bijna 3 vliegtuigen hebben gemaakt. Alle de onderdelen zijn de man en zijn tekkie voor met de kiesif SLM. Meneer De Haan, begin dat te onderzoeken. Begin te onderzoeken
Hoeveel onderdelen worden gekocht? Want als ik die informatie heb en ik heb elke documentatie, dan moet u het ook hebben toch? En die zal meer moeten hebben, want ik heb een paar. Al die onderdelen die gekocht worden, al die overfacturering bij de SLM, dan had je die $2 miljoen niet nodig. Want als je bent gekomen om een bedrijf te redden als SLM, let me see your motion. Toch? Let van mij redden want toen een bedrijf zonder money. Ja, zonder money mi zo de man. Dat van je kan creëren money voor op een bedrijf, baka, zet een bedrijf, chin bedrijf. En laat me informatie ook geven. En je kan het ook gebruiken. Surpost in de tijd van Carlo Gottlieb en van meneer Ravenberg hebben we 300 zoveel arbeiders met een paar pakiras, want je hebt altijd mensen toch die adviseren. En het is hun wel gelukt om te brengen naar 100, 125 mensen. Ga natrekken. Kan je niet file dat je toe. Want jullie denken dat jullie mensen uit het buitenland halen. Dat Surinamers helemaal niet. Want alle Surinamers zijn ineens corrupt. Alle Surinamers zijn helemaal corrupt. Dat is ook niet waar. Halima? Huh? Dus je komt zogenaamd SLM redden. Met een soort plan. Mensen met ontslag gaan. Zo wordt er gecommuniceerd. Met mensen die 20, 30 jaar hebben gewerkt voor de SLM. Begin in je managementteam te kijken. De wasa furu. De wasa logwa diakones ziekenhuis. Hoeveel geld ze hebben bij ABN AMRO in Nederland. Begin al die rekeningen Amerika te kijken. Van SLM'ers die zoveel geld hebben. Alles is transparant. En die hyena's van in het buitenland. Die mannen kunnen alles natrekken. Kan niet pay me. Betaal me. Betaal me onderzoekbureau. Ja, onderzoekbureau. Dan geef ik je domieke. Met die documenten geef je documentatie. Dan ga je zelf zien. Hoe de regering ook niet een paar mensen kan vinden. Hoeveel geld is naar Indonesië gegaan. Hoeveel geld is naar Hongkong gegaan. Hoeveel geld is naar Abu Dhabi gegaan. Huh? Santo Domingo. Panama. De regering kan het alleen niet vinden. Want Nankosi heeft alleen onderzoekbureau die alles dat kan onderzoeken. Toch? De regering met alle inlichtingen, buiten inlichtingen. Huh? Met al die billenlikkers. Ze onderzoek. Allemaal zijn corrupt. Corrupt tot en met. Corrupt tot en met. Dat we tak we redden Sranan. Hoe keer alle Sranan man ba. Isa ome smo dede nga piker. Isa ome ondernemen de nga hard. Kan je misrefi? Mi dan sabi. Wat even koers go zo door in Tampa Irokomang. Je blijft lenen bij de bank. Bank willen ook niet meer lenen. De banken weten ook niet waar ze toe zijn. Ja toch? Maar de heren, staatsolie 132 miljoen. Geweldig. Maar regering, is het niet 233 miljoen? Of 234 miljoen dollar? Laat daar ook onderzoeken. No? Ik daag jullie ook uit. Want die directeur die daar nu zit, laat hem vertellen over Wageningen alcoholproject. Dat moet hij komen vertellen. Huh? Dat moet hij vertellen. En hij moet ook vertellen van die inkoopbureau in Miami. En hij moet ook vertellen met die deal in Italië. Dan ga je zien dat je op 233 miljoen komt. Ga maar. Want Alassasa met taki, we similek loma toch eko uit. Ik had ook jullie gewaarschuwd dat lukbo na corona. Une arki, wat dede. Net zo met betegunu.
Uteka sana me grap na corona. Alle de minister na de president, de mij beveiligd, alles aan de mij doen. No na 300 zuurstofbatra, de mij gebruik one day. You denk you want chimang, there you go. De moja minister zuurstof do lib you mars, make you dede chocolade, era? U mag sab dati. Uteka sana me grap na corona. Ishi mire want takasani. Want te mo bigi taki, da wat tek mitak me nanku say taklaulo sambaka. Wat dede? Me bigi tego no. Ishi India 4000 smai dit toch? Ishi meer tak omes ma dede of IT's ma omes ma teki ailuku. Mi be war school toch? Ja na kusi ino is niet waar en zo. Mi tak wo dede. Ta doro a minister doro. Wat de beleidadviseurs doro. You know chis zuurstof. De mon naka zuurstof ja hoofd a beleid amasa a beleidadviseur. Zij mek zogenaamd beleid. Engo kies zuurstof. You o dedelek chimang. Mitja so mo dede. Wat 3000 of 4000 goluk je wat batra zuurstof. Mio dede. Om naba money dati. Yera dus ma bif libi. Volgens alibi. Dus SLM hoor pa voor de gek naar een umaira. Maar dan hoor me voor de gek. Uno hoor wie Sranan voor de gek. Want Surinamers zijn echt wakker. Daarom de man is zo kritisch naar de regering. Daarom de man luku. Isat sami vrede wie Sranan. Ano NDP ochas magwa strati. Ano bep ochas magwa strati. Asranan volk schreef ogwa strati dal. Daarmee tak min ochas magwa strati. A volk op punt ook kom. Regering. Tak a volk no ma teke moro. You mag sab dati. Sma e pina. Ondernemers zijn dede. Dat we te kasane me grap. Dat zogenaamde koning aan dit project. No ziekenhuis, academisch ziekenhuis, zoek vrijwilligers. Hier no, directeur academisch ziekenhuis. Schrijf een brief naar de regering. Want er zijn 400 of 500 waardeloze beleidadviseurs die geen moer doen. Laat ze daar gaan kijken wat er gebeurt bij academisch. Laat ze naar Wanika ziekenhuis gaan. Laat ze naar Sint-Vincent ziekenhuis gaan. Laat ze naar Diakones ziekenhuis gaan. Want die waardeloze beleidadviseurs die al die jaren beleid hebben gemaakt om dit land te vernietigen. Om de stemvolk te vernietigen. En ze nemen geld. They might take money. Wel gebruik ze, laat ze daar gaan werken. Noko actie apoti volk voor vrijwillige roko. Om een land die man zijn roko, de beleidadviseur, make them go. Show me your motion. Laat die DNA-leden gaan werken in het ziekenhuis. Dat is je tak nasan, de vet die grondtaps hani. Hebben. Nemen. Dat ook kies de serefi, sana libi. Daarmee tak minawa dede wiki mami sap sa metak. Wala mala usaksal unogoluku na ziekenhuis voor de verpleegsters eroko tranga. Dat unay verdient 3 nga voor salaris. Dat chief verpleegsters no mako uit nga 3000 nga 4000 golu. Wist no nooit pa ya verpleegsters 6000 golu. Aneko uit. Aneko uit. Miko pa wat taartje was maar verjaring 500 SHD. Inoman verras was maar wat taart moro voor 75 golu. 500 golu miko pa. En jullie zetten blue label en black label te drinken. Anderen zijn op het Surinaamse rivier en daar en hier te chillen met jachten en zo. En u praat over 200 miljoen corruptie weer met pakketten. Sociale zaak al 100 jaar. Unasas may pina. Maar nee,
Mensen die op VP hebben gestemd, dan mensen die op ABAP hebben gestemd, die hebben weer voorrang. Want die zijn allemaal Surinamers. Dan, en mina sabi mine kisi. Oh, you stem nam tapu. Ine kies pakket. Ine kies money. Daarom is dat mina de voorstander van pakket. Het kan anders. Het kan anders. Ja. Daarover heb ik het. Wie is dat? Molo, no? Jongen, de fake account leidt toch in een mantak aan zomaar. We zijn een gezegend land. Ja, het gaat over het ethanolproject, ja. Laat hij dat komen vertellen. Waar al het geld is, hij gaat per money gwe. Want fabriek, als zijn fabriek zij produceert Jamaica drillings of toelings morofuru. Kost afu moro Sranan. Laat hij dat komen vertellen. Alleen maar schurken en boeven overal. Alleen maar schurken. The game is going on. De mij play bal godoro. En unulek chimang. Unulek wisranang. En wie? Na unai leidt eronder. Unulek wisranang en leidt eronder. En de semma perchalu. De semma of NPS. De semma of NDP. De semma of VAP. No alama cacao. Chocolade Mars alamala. Golukus mij fen roka uwi. Golukus mij fen aannemers roko. Goluku. Min ook bang aan sana dit. Mijn onderzoek. Te mi fen de documenten. Le kwama sen wan sangim. Want DNA let funikeri. Kiswaro. Min ook kis papira. Maar even deso. Aklari mi. Aklari. Mo actie voor bedankt toe. Want DNA let if not true. Mi kisa papira. You cacao. A chocolade kou. Je mag sabi. Want we betak regering dit regering dat. Trouwens suku aannemer vergunning. Want de man verroko. En wie zijn ze? Zijn diezelfde chaprahas. Wat aantal ko bever kasto na NDP. No de chaprahas dat tegen actievergunning. Dat zijn ze niet eens gestudeerd civiel technisch. De sem chapraha. Sabe da NDP. Ego sukuro kono de. Meluku. Daarom VAP'ers. If you no come up. Is je van de NDP man toch de diehard NDP. Van de cacao. En net zo ook cacao toe. Era? En net zo ook cacao toe. Mensen, er is veel hoor. Er is veel. Pure rotzooi en rommel, joh. Men schrijft dat ik misdrijf nog uit. Oh, de man vindt wat toe machine. Ay, my god, joh. Regering, joh. Vorige regering. Uchibri om een machine, joh. Om een tractor, joh. Als zo bij vervoeren toe. Huh? Maar goed. OW doet een beetje goed werk. De man zegt de mij zoeken de schrijfie. SLM heb ik al gehad. SLM. Dus je een personeel SLM. Kom tegen. Yoshi. En hoe maar schrijven SLM'ers. De man zei ook dat het. Hoe kan schrijven samen tegen. Yoshi smo of een contract. Yoshi smo tro consultant. Die 3 naar 4 naar 2000 golo. Woshi. Volgens mij maar voor Kouru. Woshi. Alleen maar. De politie gaat op straat. Oh, oké. De politie gaat op straat. Dat is aan klaar. Is goed. Ze moeten niet politiek gaan bedrijven. Als de man gaat zoeken de recht. De man kan gaan zoeken. Maar unogwa straat is zomaar. Mek afvallen wat ze met de regering. In de sap zij koekoek ekono. U play dat we weer jasanga das. U weer u 3-delig pak. Of u 6-delig pak. U make show here there. U seku S. Here de. U nog wat kan afvallen. Persoonlijk. Want ineens afvallen. Trofeanti. Want terema door naar 60 leefwacht. Terema rijden naar 14 auto. Naar Red Suriname volgers.
Wie Sranan? Blijf jullie deze video sharen. Misschien dat we power me. Aan mijn volgers. Annabella. Annala. Maar ik ben weer een total lockdown. De mo call live satra. Kan de zonde me call live toe. Dan kan ik me frustreren. Mijn sap samen doen. Dan ga ik jullie bezighouden. Maar draai want toe poku. Want ik chillen toen op mijn manier. Dan zal ik ook live gaan. Dan kan ik me kan jou toe man. Ja. Want ik heb mijn papieren. Want alles wat politiek mij vindt papieren. No, mijn man vindt papieren. Ay, ik was even vergeten. Want dadelijk kun je dat ik me aan corona. Burger, ben karamane. Burger van vader van corona. Ik kies zo'n informatie, hè. Want ik snap dat ik lukt mino. Dan een fake account. Ja, maar je bent een burgervader. Een machine zei puro. Na fleet of flight of zo. Toch? De poten op je snap dat de slopa machine. I puro machine me jere. Burgervader van corona. Kan de go look aan machine. En de man slopen. Om een onderdeel de man de zijn go sloop. Want ik vind het jammer. Want dadelijk keer dat ik me aben aan jou. Want je pot mij kost me. Toch naar een fake account. Maar mi sape de mopo. Want me aan koloko toch. Ik zie van waar het komt. Maar je moet je pot de man voor fake account voor kost me deze. No had die ede. Mi lop tijd kost me sabi toch. Da bana bon e groto. Je sabi. Maar kan je wan coroni. Je sabi coroni bon. Maar lange wang. Dat na miere. En je mag sapere burgervader saramaka. Mi bekend a coroniere. Ik kan actie de coron maar een aantal ere. Dat tegen naar de Japanese maar de actie des mas man a miere. Abo. Want je denkt dat je want de sabi. If broko ponde sabi na nga si paliwini. Dan sa sap na coroni. A jagan also mi bestri fosi. Yere. Na jagan also mi bestri fosi. Kanina be geboren ete. Yere. Dan weet je waarover ik praat. En een zomer met tak over corona. Mensen, jullie worden bedankt. Aan mijn volgers, Grand Tangi. Ik ben, kom naar beloof her. In een loop beloof, want ik heb het zo druk en moe. Mijn hossel, want nu ik ga ook morgen tranga. Dus bij mij praan 1000 banen boom, ik ga praan 3000 anders mine kon uit. Dus maar bij vrouw tranga. Maar kota power usrefi. Kota takang usrefi. En if uno bagayster usrefi, uno kondoray. Atay no doro ete. Umuse volk luku sepsta. Nono na trailer uitdraai. Mensen, trailer. Gronge grabu, gronge teki, disei teki. Is je me tak over a minister Diana Poki. Omdat de man de bezig is onderzoek. En mino angot taksan te wasan onderzoek. Maar takba onderzoek. En de president komt uit. Naar een onderzoekrapport. Ja toch? Want trouwens ik me schreef van president ook toe. Met alle onderliggende stukken. Dat voor pernoep bisesser. Zijn een superman dape. Tapa kabinet. Dan mi hoop. A president die een boe antwoord. A brief is egone. Want me wacht die eto een aantal onderzoekstukken. Voor pernoep bisesser. Volgers. Want me tegi. Tangano alle brief is am schrijf yo. De man is Jim antwoord. De man is Jim antwoord. A deze mo chocolade mars wa aantal denja. Tap mi Facebook page na mi YouTube channel. Dan mo podde stukken juno. Dan mo podde stukken juno. Dan unam Jim leti. Tijmi if me lei. Of na leti mi abi. En mi handel en mi namag taki. Tap mi leti. Tap wisrana leti.
Want tangan no amet misschien voor anta briefi. Mi no man kies antwoord ete. Mi hoop dat kan nieuw PG disi. Goluku de ouro briefi mi. Sambe skrifi. O don't forget it. De ouro volgers mi. Mi no kies antwoord ete. Mi no wan beschuldig no wama ete. Volgers. Maar wasabi mi ne vergeti. En ik weet alle brieven die ik heb geschreven naar PG, naar een aantal organisaties. Ik put het op mijn page, omdat ik een antwoord en non bel me. Ik zeg een briefje geef me of ik zeg een mail geef me. Getekend. Dat moet poten. Dat mogen jullie ook weten van mij. We gaan het over Agaiber Singh. Maar goed, Libi Agaiber Singh hij heeft het al te doen met al die corruptelingen daar. Want hij had gedaan dat hij geen corruptelingen had. Maar die eigen chaprahas van hem gaat hem in problemen zetten. Zijn eigen mensen, teki aluku. Dadelijk doen we pure. Dadelijk gaan we een paai doen pure. Teki aluku. U volgt zij psa. Met tegenwoordig van pakikarta. Isabi, may gawa voorbeeld toch? Je shifa de boni na de kapay gogba tussen de DNA-leden, tussen de regering. Hoe zie toch? Trouwens, kar via P. Na 20 zetel. Hons. De mana dagu. Hons. Is dat zo dat hond toch? Hons. Zo gaat men op in Surinamers. Wie Sranan? Zo gaan wij niet om met onze mensen van Wie Sranan. Wij kennen Surinamers in Wie Sranan. En daarom, 25 mei, volg me. 25 mei, dat we het over Wie Sranan. Alle volgers, one sweet day. One sweet day, Juno. En we tappen wat mooie muziek. Wat mooi moxie. Ja? Blijf voor die video sharen. Lobby, Wie Sranan. Groeten in de wereld, overal. Spanje, Nederland. Ja, Sranan, wala malo one sweet day. Oh. For Indonesia, have a good night. I see you still following me. From Philippines, from Indonesia, from China. Thank you very much. Iedereen, ciao ciao. En blijf sharen. Hi, Alan Bouterse uit Enschede, groetjes hoor. Spanje, Amsterdam, Groningen, Oudhuis, Latour, Livorno del Leon. Daar keren we trouwens van overbaar. Iedereen bedankt. Ciao, ciao. Actie toestemmen naar een plek, jongen. Je hoeft dat niet vergeten meer. Maar meestal bellen de stangers op.